Blue Monday, een fenomeen wat haar weerga niet kent. De meest depressieve dag van het jaar en het raakt ons allemaal. Ja, ik had er nog nooit van gehoord. Het overviel me gewoon. Compleet. Je leven verandert volledig op zo'n dag. Een van de vele slachtoffers is Bardo Ellens. Zijn Blue Monday begon al toen hij wakker werd. Ik werd wakker en... ik had me per ongeluk verslapen. Dit terwijl hij eigenlijk een project had moeten inleveren voor zijn werk. Ik besloot mijn baas te vertellen dat ik het wel gemaakt had, maar ik niet kon versturen vanwege internetproblemen. Alleen deed ik dat per ongeluk via de e-mail. Maar jammer genoeg voor Bardo trapt zijn baas er niet in. Fijn, dus ik ben mijn baan als creative director kwijt. Het enige wat ik dan kan doen is direct naar mijn baas gaan om het goed te maken. Alleen onderweg naar mijn baas stapte ik ook nog een keer in de hondenpoep. En dat is al kut. Helemaal omdat ik ook nog een keer mijn schoen was vergeten aan te doen. Terwijl Bardo aan het reizen is naar zijn werk, komt Jennifer net aan op haar werk. Toen ik werd afgezet op mijn werk, kreeg ik een heel raar sms'je van mijn man. Er stond, heb die teef net op de werk gegooid? Ga jij maar alvast in mijn kantoor zitten. En toen ik vroeg wat er aan de hand was, toen stuurde hij, ik snap niet wat je bedoelt, Brenda. En zo heet ik niet eens. Haar man, Ari, en tevens ook de baas van Bardo, is zelf inmiddels ook bijna op zijn werk. Schatje, luister nou. Dit komt helemaal goed. Ja, alsjeblieft. Dit komt goed. Nou, lekker dan. Ja. Is mijn auto ook nog eens door het wijf gejat? Ja. Ja, nee, Brenda die zit ook nog in het kantoortje te wachten. Wordt het opgenomen? Ja, dat was nogal raar. Ik werd gewoon opeens gebeld dat er per direct een functie beschikbaar was als creative director die ik kon overnemen als ik maar genoeg korte rokjes droeg. Ja, ik denk dat ze heel veel kan. Wanneer Ari met Brenda de rol van creative director bespreekt, wil Bardo proberen om zijn baan terug te krijgen. Ik heb die baan als creative director gekregen. Dat is waar. Ja, dat is wel. Ik weet niet hoe ik moet komen. Dat is super. Die baan ben ik wel voorgoed kwijt. Dus ik besloot naar een café te gaan om mijn verdriet weg te drinken. Maar op de valreep ontmoet Bardo nog de vrouw van zijn leven en doet er alles aan om haar te versieren. Blue Monday heeft mij een hersenschudding gegeven. Mij kapot gemaakt. En mijn nagel gebroken. Mijn huwelijk verpest. Heel lekker een pizza gegeten. Zoveel slachtoffers en de enige manier om Blue Mondays te bestrijden is door te lachen. Dus deel deze video of jouw eigen Blue Monday ervaring via Twitter of Facebook. Met de hashtag Blue Monday tweet je deze video of tweet je eigen problemen. Want samen kunnen wij Blue Monday stoppen. Maar waarom zou je mij moeten geloven? Nou, omdat ik Bardo uit de toekomst ben. Groetjes uit 2029, bitch. Yo, dat gasten, bedankt voor het kijken naar deze nieuwe video. Banya Movies tweet deze video met hashtag Blue Monday, want samen kunnen we het stoppen. Precies, en hashtag Comedy Maand, onthouden. Misschien krijg jij gewoon je eigen filmpje van Ziggo. En dat wil je natuurlijk, dus deel deze video met iedereen en samen stoppen we Blue Monday. Later! Je moet wel je benen scheren, want het zit voor geen meter. Mm-hmm.